Hey pa, kom help me alsjeblieft. Wat gaan aan? Pa, kom help me alsjeblieft met die som. Sukkel je. Die goed te keren. Nee, maar dat is makkelijk goed te doen. Kijk, je ziet nou die twee getallen, je telt alle bij elkaar. Gaan het jou een double digit geven. En vat jij hier het getal wat voor staat. En dan vat je het voor naar die bovenste ene toe. En dan tel je het tegen elkaar, zien je. Kom, waar zijn andere hier van dat ik zo maar bezig ben met al de goed te gooien voor jou. Pa, ik zit er zo'n deal. Ja, makkelijker goed te doen, maar je weer cirkel. Kijk, je weer chop van wat ik ga doen. Just as. Zie je? Maar ik moet dat nou, joh. Maar, dan moet. Zo. Ik zeg, ik kom dat ik al zo is er voor jou kom doen, joh. Huh? Ja, werk de goed zelf uit, nee. En dan van je school te morgen, laat je juffrouw merkt. En alles wat je verkeerd gekregen, dan ga je je wijs om het recht te doen. Je roept mij niet weer.